Nou ja, we zitten hier op Molenziel. Het is een mooie bjorkerij. Jongetje 80, ja, ben ik aan. Ben ik ook getroffen. Nou ja, toen ben we hier. Ja, toen ben we weer begonnen. Hè? Molenziel is een mooie plek en dat willen we graag delen met horen. Dat is eigenlijk de basisgedachte. En wat voor wie is het doe je hem dat? Meestal kennen een plekje hier. Kom maar jongens. Dit? Nou, dit is het van Hoezensoeske. Met een lietse kachel en een grote klok. Maar het is echt heel basis. En ja, er is hier al fruit en fruitbjem en vruchtjes. En kronen natuurlijk, die meeste broeken. Hey jongens. Ben je erbij? Ja. Ben je ook voor hem? Ja. Voor de molken? Nee, nee, wat meer. Oh. Het ben castreerde bok en die melk je net zo makkelijk. Nee, je hart was bezorgd dan? Nee, ik ga er wel door hoor, dat wel net. Zo. Mooi plakje hier. Ja, dat is wel noffelijk hier. Het is mooi uitzicht. Ja, je hart echt bewust heel authentiek. Ja, bewust ja. Ja, Waarom? ja dat vind ik. Het is mijn tijd, hè. Ik ben gewoon te laat geboren. Is dat zo? Ja, echt weer. De mooiste, ja. Ik ben graag 100 jaar eerder geboren. Waarom dan? Ach, het is toch wel mooier. Dat zijn door die hele computers en ik vind helemaal niks. Ben ik helemaal ik moet er niks van. Dus daar beziek je een beetje in die tijd te gaan, zeg maar, je bij hem in inrichting in huis en de wijze van leven, zeg maar. Ja, is wel zeker, ja. Je hebt nou Molenziel, maar vroeger je het hier Kijmpermaziel. Je hebt een ziel en een moeder, een spinnenkop. En op een gegeven moment, ja, hebben ze dat opheven. De ziel die sloopt, de molen die hebben ze voor het hellen. En toen het een het zeker betocht, dan geven we die namen maar vernaaien. Dan hebben ze de molenziel van maken. Dus hier hing het een tableau. Het is van Makkemer aardewerk. Dan zie ik op, deze molen ging verloren. De Kijmpermaziel verviel, maar beide zijn te horen in de benaming Molenziel. Nou, dit is dan de spinnenkop uit het Wilhelminapark. Ja, want jou woont altijd al bij een moeder op dit plak, begreep ik? Ja, dat is ik al een papier hier rond het ding. Het zou wel mooi wezen dat we bij onze moeder hierheen. Nou, dan kwam dit ding uit op paard. Het is een replica natuurlijk. Van origine is het 2 keer zo groot. We willen hier aan de boom, aan het water. We hebben even een fundatie mooi zien, want hij moet net natuurlijk in het water staan. Dan hebben we een stukje van de grond houden. In de zomervakantie dan waren wij in een tipi, dus dan zit hier eigenlijk helemaal net bij elkaar op een lip. Dus Dan zit je hem hier net hier in huis. nee, dan zitten we vol bij de boom En waarom dan? Waarom doe je dat? om op vakantie te gaan. Wij hoeven net zoveel voort. Dat is je vakantie. Ja.
Je vakantie is eigenlijk, nou, zij is al 50 meter bij je eigen huis bij. Ja. Maar we maken dat net in een huis. Dat doe je hem dan ook net? Nee. En bel je hem wel eens naar huis om te jaren hoe het thuis is? Nee. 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 Nou, en hier zitten wij in de zomervakantie. Dan beginnen we met een indianenfeest. Dat was heel gezellig, dan de hele zomer zitten we weer. Muziekinstrumenten en barbecue en kampvuur en visrikje, ja. Wij hebben grote beesten, dus dat is net zo makkelijk van huis. Het is ingewikkeld om daar oppas voor te vinden. En we hebben grote band. Dus het is ook wel gezellig om gewoon tussen te blijven en bij die beesten. De beesten ken ik al in mei op vakantie. Zie jij een praktische oplossing eigenlijk, Ja. zeg maar? Ja. Maar hier is Troefke, die naam die bestaat ik al heel lang. Ja, het heeft weer dit het bargehak. Heel lang lang doorklemd. Nou, echt inderdaad, echt hartstikke basis. En het verhier van deze ronde, dat is een beetje jouw pakje aan, begreep ik? Ja, ik vind het leuk om te doen, gezellig. En wat is er zo leuk hoor nou? Mensen schentelitten dat het nog wel kan. Dat is toch zonder al luxe fratsenkist. En dat het persoonlijke aandacht komt dan ik weer om. Hè. We hebben een kast met spulletjes en dat mensen met elkaar gewoon een spultje doen in plaats van die televisie maar weer aan te knallen.